Bon, adesso conto Dio, misschien conto biscuits was. Maar ik niet meer weer aan die miljoen, ja. Toen er dus terwijl dat dus conto me geven weg. Om mij een histoire naar mijn glas. Veel als een jongen dus kauwen, dan ben je dood was. Met die courage zo. Zo'n burger. Hij is pas de vacances obligé de la bourde par ménage. Mais de Blakinto a commencé mon daar trippen bij Ovenes. Was die bezeken die een keer. Met een blauwe leer, wat dat de zon niet. Oh. Maar Holland dromen me gaan de onder la bourde par mommers menes. En wie zei, moet door 6 plaats boven. Nou weet de hoel, maar brasse menes wel maar koud. En voilà, die. Ah, ik weet maar, juist waar klas kunnen we door nest aan gwen. We doos. En maar de je met mij mee mani. En bien, commence na, labourer. Gwen naar mis. Wat kan over die beiden? Kan het drogen. Moet je gaan zo tapje, nou moet niet op je fin. Gwen naar mis al. Baby boppen. Dat was een keer, je doet dat goede kant aan, beetje erbij. Dan moest ik een man beginnen. Oh, met die wel dit gaat het van binnen, bij deze allemaal toch bij mondo wel. En geen van, hij is op een prijs. Puis wij bij menes, hom, ik weet waar, rekenen waar, hola, het is wij vallen, allemaal zo'n beetje als val. En nu gewoon de bijhoud. Ah, mijn labour doof is moesten ons aan gaat er nakken. Ja, maar bij toe met maar die ren vuur goos die daar hong. Dus een man die gaat geen naar lezen, naar man die hong en maar die ren dit. Ah, nu lang zo dan. Doe me maar boer dus blijft dat lekker ons. Nu lang dus de vuur. We gaan daar en dra. Of meer blieft die. En mijn zonde gaat niet de dimi. Nou, als zo'n stil pot binnen gaat men meer hoe doof is labour. Maar je riet allemaal daar weer kalm muur zijn. En dan meer laat draait dit pot binnen. Tussen mij don ben de vla door doof is al. A tonne een man. Met op pijp dan. Oh, mee moet gaan weer. Komt een poot. Ja, wij geren goede die van het beetje erbij. Misschien pijp de gar. Met ben de vla hij probeert te veerden. Met mijn stoor doof is was. Win man, ja. Oh, zie je mijn jongen lekker strikken. Nou uit de school. Wie, termine blauw gaat dat. Hij gaat de labour de menes daar. Bij wij doen. Commence la boer dat doet, dat wil je zo. Oh, trouw hij maar. Oh, weet je wel die. Plaat jong ziek zeggen. Oh nee. Homme mee, hadden we die met binnen op. Oh, nakken met eten door geen. En ik had een toch, een priester gaat eten. Hey, als je dat idool is. Nou, weet de hoel gaan die man. Breng me aan. Dus door in de weer niet. Ah ja, dat is geen probleem met. Met de. Pigustus van het dimi. Ook kind aan hali. Had geweest pot binnen. Rook dimi. Herekatul. Ah, dat ja, weer aan bij. Pro had ik weet dat. Ha. Allemaal zo tam krobien tal kiezen daar. Guizal die zei me du koos om mij eens. Aga zo plaster laken guele en ook een zal erbij met een man die aan een stuk of op nu mee mee als ik een kind stuk zeg. Als je doet nou wat fixo en nerd. Oh. Ah, wat bij frico. Nog een puur naar perka wat je nu in wit meegal zo. Rewa bit boppen. Wat leun de hoofd. Goed er eentje voet. Ik niet en doen. Kan die de door per goede ka. Afijn. Ik word de goeske ka. Dan dat wel goeske maal dat tranquil pa. De bideren wanneer de goeske benauw. Hij doet er een neur wanneer de keer. Zie hoe je tranquil maar die bieden niet meer dat goeie wanneer het maar eens kan. Die lebeur en zaver.
En we het ploegen, we weten dan bien, we dan miniel bien, sterk bij. Dus we gaan. En wanneer je dat zelf bij miniel, met dat blaskaart zelf kan. Ha, heel. Kwijt en je weet met toezicht. En de geestie, want die naar de hurken. Dat is ons ding. Maar moest samen met mijn beprienden en maar een glas aangeven, please klassen was daar. En ga je wel van waarom doe, was de ons, en dan had toen die de water. Met ploegen de gegen de ja, dus kouwen de ontwikkelen nu ha. Ik kan gaan ritjelken. Bij mij is wat nazen. Parken we staan nazen en dit hier. Als je dood was, als je nu een theorieën, ja, een wie ik wijs op Kushal. Op je naai zelf in garage runnen was, wat panno, ruw, wat in droog is, en merken, triggeren waren. Met hin wat bij pumsen op prei. Parken we niet jong, en je water nazen wat je vissen kan. En daar je directie een keer aan uur kan. En vond, op je naai también rook theorieën, was aan daar maar aan denken. Hij had het idee, hoppala, dan maar rippen met. Dan neemt ze ook boos bij pannen bij kreeg, zo merken passen naar buiten hoe je triggelen. Ja, maar ik weet, wat begin we nog? Maar dan gaan wij batrugen. We vonden blij hoe je zei. En dan nu zo'n nieuw die meer, hij was naar de deur, dan later heeft hem de vrienden naar maar een glas. Maar dan heb je jong, poco controlatie nee. Als je een theorie, Odile wat doen, waar is dat bij? Als je de super jong, en dan is het dan maken er in mijn kop, dat goede gehad heb. De brouwerij. En nu zo, hij de brengen naar maar een glas. Allemaal zo daar. Niks nieuw, ja. Occasie, niet zo deze dagen. De wijzen gaan nu, als ze wijzen de met nieuwe dingen, de jesse de nou maar glas koos aan horen in naffer. Welke keren kan Miller? Alle maanden, wakker met kan Miller zus gaan hè? Daar roon het toe door dilla ken je bij gessen doen hoor ik. Boeten naar maar glas bij, maar weet hij hier, alle keer. Ik wij mag weer graag al die runnen wij. Een nazen waar het. Ha. Een gwele panno. Minique waar ook in. Ha. Kijk wat hij is, kijk maar nou. Nee, zeker waar ook. Je wakker met solliciteren en die dagen neer. Lakken hier bij Vitalien, dat is een prijs. A één jou met limon. A je reek wat goed te drinken. Met piwaai, het is geen allemaal, niet gaan de willen. Maar pendant middag, dan lance het dan binnen, Vitalien, naar wakker kan de storm. Hij reek, comprende man, we rekken met de woed op het. A penboele Vitalien, zeker. Als er naartoe ben boer en dan, a toos klassen waar naar mijn glas. A ramp weer en we zei, a toos koen nazen. Versproos bij Erik Dekkenstrik, hij zou me azen naar doen. Je ziet namelijk ook wat vallen op dan te zien. Met klassen om een beetje dan binnen. A ploeg om doken. Dus je bent solliciteren, je gaat lakken. Nazen maar, weet je, hier om te tegen doen. Dan kun je dan maar een glasbaas, dan kun je doen om weer maar. Arie. Met de oude graden zeven. Als je met 4 man kan, maar hoe zie je? Dan ging tappen de nazen, dan kan je maar roken, zwijn je schoenen in, dan binnen roken nog een kubje, dus naar een glas kan. Enfin, met 4 uit de zon, alle brummen gaan dat in een goede tranquil meeschen. Maar bij dan tot chance, weer wat trager, juist erin natter. Gaan brummen mee hier, gaan door die klassen gaan, leggen. En we zijn een popini hier niet. En daar kassen naar een glas erbij. Maar pies bier neer, leggen we in koersken, dan wakker met pies aan. Hey.
starten. Ueren, klassen maar typisch hek starten maar. En je weet wat ik vast. Je zit daar bovenheen niet. Dan naar hoe oude en pick-up teken. Maar dat is zelf als klassen, joh, geen goede dingen aan de rest. Dan moet ik klassen toestaan, ik kan toen trouw. Prima. Hier, die wil buiten en zout. Die popiening naar je is klassen. Hey, idee dat we thuis zelfs klassen. Daar hebben zelfs klassen. Met buren en lazen ook. Dan ben je mee praten, zo was klassen nog. En je weet, je ruikt dat drinken, laat ik een kassaaien. Heel je ruikt dat. Praat is die was klassen. Mimi wil de red. Dan Mimi moest ik krijgen, niet met mij, die hier niet meer. Ja,